Beste mensen, reisgenoten op de weg naar een klimaatbestendige toekomst. Goed dat jullie vandaag deelnemen aan dit webinar. Vandaag is een Nederlandse mijlpaal op weg naar de Climate Adaptation Summit van 25 januari 2021. Op die dag zullen leiders van over de hele wereld een gezamenlijke Adaptation Action Agenda presenteren. Een agenda met concrete acties die de wereld voorbereidt op de gevolgen van klimaatverandering. Om weerbaarder te zijn tegen het jaar 2030. Want we hebben geen tijd te verliezen. Elke minuut verdwijnt er ongeveer 1 miljoen ton ijs in Groenland en Antarctica. Meer dan 3 miljoen ton in de tijd dat jullie naar dit filmpje kijken. De coronacrisis laat daarnaast zien hoe kwetsbaar we zijn. Hoe moeilijk het is om snel en effectief te reageren als we door een pandemie worden overvallen. Klimaatverandering overvalt ons niet. We weten heel goed wat er aan de hand is. We zien de effecten om ons heen. Droogte, overstromingen, vaker storm, opwarming van de aarde en zeespiegelstijging. We zitten nu in de penarie, dus we moeten ook nu wat doen. Daarom delen we onze kennis en ervaring en bundelen we onze krachten wereldwijd. Want klimaatverandering speelt overal en vraagt overal om maatregelen. Van delta's tot droge hoogvlaktes. We hebben in Nederland een eeuwenoude mondiale reputatie op het gebied van waterbeheer en nu ook van klimaatadaptatie. Vandaag staan 9 Nederlandse innovaties centraal. 9 interactieve webinars over de Nederlandse aanpak, waar de rest van de wereld hopelijk wat aan kan hebben. De Dutch Green Building Council slaat een brug tussen nieuwe ideeën en de praktijk. Hoe vergelijk je de verschillende omstandigheden met elkaar? En hoe pas je de Nederlandse kennis nou elders toe? Zou een Framework for Resilient Buildings een goed begin zijn? Klimaatverandering beïnvloedt ons dagelijks leven. Het is een mondiaal probleem dat vraagt om een mondiale gezamenlijke aanpak. In januari 2021 organiseren we daarom de Internationale Climate Adaptation Summit. En vandaag bespreken we daarvoor een aantal Nederlandse showcases. Ik wens jullie een mooie en inspirerende dag. Goedemorgen, welkom bij dit webinar georganiseerd door de Dutch Green Building Council over fysieke klimaatrisico's op gebouwniveau. We hebben vandaag gemeend om eens door te praten met een aantal mensen over het vraagstuk van hoe maak je nou je gebouw klimaatadaptief en hoe kijk je daar vanuit de publieke kant naar en vanuit de private kant. Dus we hebben interessante mensen opgeleid hier in de Kromhouthal en ik zal de mensen straks aan jullie voorstellen. Maar voordat ik dat doe, wil ik even iets uitleggen over de club waar jullie verzeild zijn, namelijk de Dutch Green Building Council. Dat is een stichting die gaat voor het verduurzamen van de gebouwde omgeving. En dat verduurzamen, dat wordt dan integraal aangevlogen. Dus vanuit energie, materiaalgebruik. We hebben verschillende thema's die we uitdiepen in een aantal programma's. Die programma's gaan voor een deel over bijvoorbeeld energiereductie, over het terugbrengen van energieverbruik in de gebouwde omgeving, de goede materialen gebruiken, andere businessmodellen voor de materialen die we gebruiken in de gebouwde omgeving via die circulaire programma's. Maar het gaat voor een deel ook over het aanpassen van de gebouwde omgeving aan de veranderende omstandigheden die al aan de gang zijn. En ook dat is een belangrijke opgave waar we ons hoofd over breken. Dat doen overheden in grote mate. Steden zijn daarmee bezig. Waterschappen, woningcorporaties. Maar ook private partijen en beleggers zijn op dit onderwerp steeds meer wakker aan het worden. Een klimaatadaptief pand is ook een pand wat bepaalde kwaliteiten heeft. Aan dit plaatje wat ik hier even laat zien, kun je al wel zien dat dit een bijzonder aantrekkelijk dak is, wat ook de nodige functies in zich heeft met betrekking tot waterberging, met betrekking tot koeling wellicht in de zomer. En je kunt het ook nog combineren met zonnepanelen. Dat zijn interessante aspecten van klimaatadaptieve maatregelen op gebouwniveau.
Beleggers zijn allang voorbij dit punt, dat ze ook zien dat de klimaatverandering toch al is ingezet. Aan de ene kant proberen ze volop mee te doen met het voorkomen dat het nog erger wordt. Aan de andere kant moeten ze zich ook rekenschap geven van de mate waarin de dingen al aan het veranderen zijn en in hoeverre hun assets daarmee een bepaald risico lopen. Ik heb hier een klein filmpje wat ik zelf ooit in Den Haag maakte toen ik op lunchpauze was. Het was een pittige regenbui en de onderdoorgang die is niet meer begaanbaar. Wat je dan eigenlijk ziet is dat in de publieke ruimte problemen ontstaan. Maar dit is wel een hele belangrijke publieke ruimte, want dit is eigenlijk de verbindingsweg van Den Haag Centraal naar de Binkhorst. Een belangrijke gebiedsontwikkeling in de stad Den Haag. Daar wil je echt niet van dat het geen begaanbare route meer is. En dat is ook voor investeerders denk ik heel belangrijk dat die publieke ruimte goed functioneert. Dus de scope van investeerders gaat ook verder dan alleen hun asset. Nou, wij hebben bij DGPC constateren we dat partijen bezig zijn met hun assets, ook proberen de klimaatadaptiviteit daarvan te bepalen. En we zien dat ze daar wel mee worstelen, dat er verschillende modellen voor gebruikt worden, verschillende benaderingen. En wij hebben bij DGPC ons afgevraagd, moeten we daar niet een uniforme taal voor maken? Dat is ook iets wat rondom andere thema's van de duurzaamheid bij DGPC speelt. De uniforme taal van duurzaamheid. Daar is bijvoorbeeld de keurmerk BREEAM voor naar Nederland gehaald. Maar we maken ook een model voor duurzame interieurs, waarbij ook vergelijkbaarheid van de milieudruk van interieurelementen zoals tafels vergeleken kan worden. Dus de meetbaarheid van duurzaamheidsaspecten is voor DGPC heel erg belangrijk. En we merken dat de markt daar ook heel veel behoefte aan heeft, aan die uniformiteit. Nou, ook rondom dit onderwerp willen we onderzoeken of dat een onderwerp is waar we mee aan de slag zouden kunnen. Voor DGPC geldt eigenlijk dat we graag willen dat de nieuwbouw zo snel mogelijk klimaatadaptief wordt. Daar moeten we zo snel mogelijk stappen in zetten. Maar ook de bestaande bouw moet klimaatadaptief worden. Die opgave is natuurlijk vele malen groter. Daarin spelen beleggers, investeerders ook een belangrijke rol. En DGPC is een club met 400 partners. Dat zijn allemaal partijen, marktpartijen die meedoen met de duurzaamheid en de duurzaamheid in de gebouwde omgeving willen bevorderen. Dat zijn private partijen en publieke partijen. En voor DGPC is een uitdaging om dat gesprek tussen privaat en publiek ook te faciliteren. En dit webinar is daar een voorbeeld van. Het is een stepping stone onderweg naar 25 januari, de grote Climate Adaptation Summit. DGPC probeert op 25 januari ook meer uitsluitsel te geven over dat idee wat we hebben om meer uniformiteit in die taal voor klimaatadaptieve gebouwen te realiseren. Dus we gaan u op 25 januari hier hopelijk weer over zien. Maar we gaan vandaag eerst maar eens in gesprek over deze thematiek. En we hebben een aantal mensen daarvoor uitgenodigd. Ik pak even mijn briefje erbij. We hebben 5 mensen hier uitgenodigd, waarvan er 4 live aanwezig zijn. En Bernardo Korenberg van Bouwinvest is via Zoom bij ons. Ik stel even kort de mensen aan u voor. Maarten Jenne van PGGM, Gerhard Mulder van Climate Risk Services, Peter Gabriels, mijn collega van de Dutch Green Building Council. Bernardo Korenberg is dus via Zoom ingelogd van Bouwinvest. En de gemeente Almere, Maarten Hulstein, is ook van de partij. We beginnen deze sessie, de structuur is als volgt. We beginnen deze sessie met 3 korte verhalen van een kwartiertje. En na die verhalen gaan we met elkaar in gesprek, een half uur, over de dingen die te berde zijn gebracht. En ik wil graag beginnen met het uitnodigen van Maarten Jennen van PGGM, een pensioenfonds. Jullie beleggen onze pensioengelden onder andere in vastgoed. Vastgoed
wat opeens ook in een ander perspectief komt te staan nu we ons realiseren dat het klimaat verandert. En daar zijn jullie ook mee bezig om je hoofd eromheen te krijgen. En ik denk dat het leuk is als je een inkijkje kunt geven in hoe jullie daarmee bezig zijn en hoe jullie daarover nadenken. En ik wil je dus graag uitnodigen om ons daarin mee te nemen. Helemaal goed. Dankjewel voor deze introductie. Even aan jou door. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Zoals al aangegeven in deze introductie, PGGM belegt voor verschillende pensioenfondsen in Nederland, onder andere in vastgoed. Als lange termijn pensioenfondsen, lange termijn beleggen, dus we moeten ook ver vooruit kijken in onze portefeuille. Dus een van de punten waar wij veel naar kijken bij het behalen van performance van de portefeuille zijn megatrends. Dit zijn punten die op lange termijn impact hebben op de rendement-risicoverhouding van onze portefeuille en dus moeten worden meegenomen in de optimalisatie van de portefeuille. Nou, de vier megatrends waar wij naar kijken zijn demographics, urbanization, technology en climate change. En die punten samen zijn wel breed, maar zijn wel de hoofdpunten die, waarvan wij verwachten dat ze op lange termijn veel effect hebben op de rendement-risicoverhouding van vastgoedmarkten wereldwijd. Onderin in beeld ziet u ook hier een quote van Bill Gates. Ik vind het wel interessant, hè? Vaak worden deze soort megatrends wordt overschat wat op korte termijn gaat gebeuren, maar onderschatten we wat op lange termijn gebeurt. Nou, met technologie, de hoek waar Bill Gates uit komt, gaat het over het overschatten op 2 jaar tijd, het onderschatten op 10 jaar tijd. Met klimaatverandering kunnen we misschien nog denken over het onderschatten op 10 jaar tijd, of het overschatten op 10 jaar tijd en het onderschatten op 20, 30 jaar tijd. Maar in ieder geval, dingen gaan niet heel snel, maar als we over 20, 30 jaar terugkijken, zal er mogelijk veel veranderd zijn. Nou, een van onze focuspunten is dus climate change. We zijn hierin niet alleen. Bijvoorbeeld het World Economic Forum met het Global Risk Landscape van begin dit jaar kijkt naar een brede range aan mogelijke factoren die impact zullen hebben op economische groei. Nou, het zal niet te lezen zijn, maar hier aan de rechterkant boven, de groene vakjes, zijn allemaal environmental factoren die dus uiteindelijk te maken hebben met klimaatverandering. Ze zitten in het bovenste kwadrant en de kwadranten zijn de kans dat iets gebeurt en de impact van als iets gebeurt. Dus die klimaatgerelateerde factoren zoals extreme weather, natural disaster, biodiversity loss zitten allemaal rechtsboven in het kwadrant. Dus die plek met veel kans tot het gebeurt en als het gebeurt grote impact. Dus we zien daar wel dat die klimaatgerelateerde factoren steeds belangrijker zijn geworden, ook binnen het World Economic Forum, waar heel veel financiële leiders wereldwijd worden ondervraagd over de factoren die het risico bepalen. Nou, als wij nadenken over climate risk, wat denken we dan aan? De termen zijn waarschijnlijk wel een keer voorbij gekomen. Het gaat over transitierisico. Dat zijn risico's gedreven door de transitie naar een low-carbon economy. Nou, in Nederland kunnen we dan bijvoorbeeld denken aan de eisen van de overheid dat kantoren minimaal een C-label moeten hebben om nog verhuurd mogen worden vanaf 2023. Dat is een voorbeeld van een transitierisico. En bij de fysieke risico's moeten we meer denken aan die risico's die daadwerkelijk impact hebben op de gebouwde omgeving, op wegen, op gebouwen, op infrastructuur, etc. Dat zijn de fysieke risico's. Nou, naast deze risico's zijn er ook, we beleggen in panden, bepaalde karakteristieken van panden die impact kunnen hebben, die het risico mogelijk kunnen verlagen. En dat zijn de mitiganten, maar daar kom ik later nog op terug. Nou, als we nadenken dan over de fysieke risico's, is dit wel een vraag die we ons kunnen stellen. De gebouwde omgeving is historisch, steden zijn ontstaan aan de zee. Dat is de plek waar mensen aankwamen, dat is de plek waar transport makkelijk was. Dus op die manier zijn steden vaak gegroeid aan riviermondingen of aan zee. En op die manier met extra exposure naar klimaatrisico. Nou, hier een paar assets die gelukkig niet in onze portefeuille zitten, maar met de Lakeside, Waterfront Shops, Seaview Hotel, dat zijn natuurlijk de type panden die een locatiepremie hebben vanwege hun aan het water gelegen kenmerken. Nou, de vraag kan zijn, in hoeverre blijft dat nog in de toekomst ook het geval? Nou, die awareness over klimaatrisico, die is bekend. Heel veel partijen hebben het erover. Maar er is een groot verschil tussen awareness en actie. En awareness is leuk, maar awareness alleen gaat je portefeuille niet verbeteren. Je moet iets gaan doen. Nou, wat zijn wij gaan doen om tot die actie over te gaan? Een eerste stap om het fysiek risico in kaart te brengen is gewoon echt kijken van waar heb je al die assets staan wereldwijd. En we wisten natuurlijk wel dat we exposure hadden naar New York.
We konden de panden ook wel aanwijzen, maar we hadden geen database waarin stond op longitude, latitude, de XY-coördinaat van alle assets wereldwijd. Nou, ik weet niet waar u vandaag bent, maar wij zijn bij de gedempte Hamerkanaal in Amsterdam. En u kunt hier in beeld zien de longitude, latitude van deze locatie. Nou, wat wij gedaan hebben voor de portefeuille van zo'n 4000 assets wereldwijd, is die longitude, latitude verzameld. Want dat is stap 1 bij het starten met klimaatrisicoanalyse. Je moet gewoon weten waar je panden staan. Nou, wat leidt daartoe? Op deze kaart ziet u 4000 puntjes. En deze 4000 puntjes zijn alle assets waar het PGM Private Real Estate Team exposure naar heeft. Je ziet in Europa, Azië en Amerika allemaal panden. En dat zijn dus de individuele panden in de portefeuille. En dat was voor ons stap 1 bij het starten van klimaatrisicoanalyse. Nou, dan is dat leuk als je weet waar je panden staan. Maar dat betekent nog niet dat je ook zicht hebt op de klimaatrisicoanalyse. Daarvoor moet je natuurlijk die locaties gaan verrijken met informatie over klimaatrisico. Nou, we hebben daarvoor verschillende partijen gesproken. Wij zijn uiteindelijk uitgekomen bij Munich Re, de werelds grootste herverzekeraar die een product aanbiedt wat dit risico in kaart brengt. Maar er zijn wereldwijd, maar ook binnen Nederland, verschillende partijen die dit soort analyses aanbieden. Waarom hebben wij gekozen voor Munich Re? We hadden behoefte aan een wereldwijd model. We beleggen wereldwijd, zoals we net kon zien, aan die 4000 puntjes. We konden niet werken met een soort lappendeken aan klimaatrisicoanalyse. Dus we moesten één model hebben dat wereldwijd werkt. Aan de andere kant moest het model ook wel gedetailleerd zijn, want klimaatrisico, overstromingsrisico gaat over zeer specifieke locaties. En er waren nog een aantal andere factoren waar wij naar hebben gekeken bij het selecteren van een partner om deze analyse uit te gaan voeren. Nou, wat voor factoren kijken we daarna bij klimaatrisicoanalyse? Ik heb hier een opsomming staan van de verschillende risico's die in het Munich Re-model worden meegenomen. De eerste earthquake is natuurlijk niet klimaatgerelateerd, maar zijn ook wel natural disaster risk, worden wel meegenomen in het model. Maar de overige factoren zijn meer klimaatgerelateerd en hebben op korte of lange termijn impact op de risico's van een wereldwijde vastgoedportefeuille. Nou, verschillende delen op de wereld zien we wildfire risk bijvoorbeeld als iets wat nu omhoog komt. Nou, we hebben dat ook voor onze portefeuille bekeken en daar blijkt uit dat dat specifieke risico beperkt is. Dat heeft ook te maken met locatiekeuze vaak in de binnenstad en daar is het wildfire risk beperkt. En natuurlijk heel anders dan woningen op de bergen rond Hollywood of zo. Dus een breed overzicht aan klimaatgerelateerde risico's met de huidige risico's, maar ook geprojecteerd in de toekomst met alle onzekerheden die bij zo'n analyse horen. Nou, dan een voorbeeld van output van de analyse. Nou, hier ziet u weer onze wereldwijde portefeuille. In dit geval gekozen voor de composietscore voor flooding risk wereldwijd. Nou, dan kunt u in het staafje aan de rechterkant zien hoe de portefeuille is opgebouwd over de verschillende risiconiveaus. En op die manier kunnen wij voor al die risicofactoren de hele portefeuille, maar ook deelportefeuilles doorlichten om te kijken waar bepaalde concentratie van risico zit die de noodzaak heeft om er verder naar te kijken. Nou, dit is op wereldwijd niveau, maar zoals gezegd hebben wij voor elk pand wereldwijd de longitude latitude in kaart gebracht. En is dat het niveau uiteindelijk waarop je wil kijken naar de risico's? Dus als we bijvoorbeeld verder zouden inzoomen op een stad als Tokio, zit u huurt de verschillende assets die wij in Tokio hebben. En daarbij ingekleurd in dit geval dan de river flood risk. En dan ziet u ook meteen de granularity van dit type analyse, waarbij dus ook binnen één stad grote verschillen zijn in risiconiveau tussen verschillende panden. En dat laat ook zien dat je niet kunt praten over het klimaatrisico van Japan of het klimaatrisico van Tokio, maar je moet het echt specifiek bepalen voor de verschillende panden. Nou, als we nog wat verder inzoomen, dan kom ik uit op die mitiganten die we eerder ook al hebben laten zien in de slide. Er zijn ook bepaalde kenmerken van panden die het risico beperken. Die longitude latitude laat zien of er een bepaald risico aanwezig is, maar daarin wordt nog niet meegenomen of er bepaalde risicomitigerende factoren aanwezig zijn bij het pand. Nou, u ziet hier een voorbeeld uit onze portefeuille van een logistieke asset in Amagasaki in Japan. Dit is logistiek Japanstijl, zeg maar. 6 verdiepingen hoog, 350.000 vierkante meter logistieke oppervlakte. Een heel groot pand. Maar wat u ook ziet is dat rond dat pand een aantal beschermingen zijn gebouwd die bijvoorbeeld overstromingsrisico beperken. Rond het pand staat een muur van 6 meter hoog die stormvloed moet tegenhouden. U ziet ook nog in zee bepaalde golfbrekers die een stormvloed ook weer beperken.
Maar ook de eerste verdieping van het pand is op 4,55 meter boven Tokyo Pijl gebouwd. Wat natuurlijk ook wel weer helpt bij mogelijke vlotrisico. Nou, dit is dus ook een belangrijk onderdeel van klimaatrisicoanalyse. Weten in hoeverre deze mitiganten aanwezig zijn op pandniveau. Daar zijn we nog niet voor elk pand. Dat kost natuurlijk heel veel tijd voor 4000 panden. Maar het is wel uiteindelijk een noodzakelijke stap om de risico's op pandniveau goed in te kunnen schatten. Nou, daar hebben wij, zijn we nu ongeveer een jaar bezig met deze analyse. Wat kunnen we daar op dit moment nu mee? Ik denk wat het vooral doet, is dat het ook betere discussies veroorzaakt met onze managers. Wij zijn een indirecte belegger. We hebben de panden niet direct in eigen bezit, maar altijd via een lokale manager. En dit type analyse gaat ons helpen om het gesprek aan te gaan met de managers, om te kijken in hoeverre klimaatrisico onderdeel is van de manier waarop zij naar panden kijken. Als dat beperkt is, dan is het een goede reden om het gesprek verder aan te gaan. Maar dat is ook de manier om te kijken of er bepaalde mitiganten al aanwezig zijn waar wij niet, bijvoorbeeld niet vanaf wisten. Nou, in de toekomst gaan we hier natuurlijk mee verder. Dit is een lange termijn project. We blijven dit partnership samen met Munich Re ontwikkelen. Vaak wordt gekeken naar vastgoed voor klimaatrisicoanalyse, maar het is natuurlijk een onderwerp dat over alle asset classes heen effect heeft. Het heeft ook invloed op de supply chain van elk bedrijf wereldwijd. Elk bedrijf, ook kantoorhoudende bedrijven, ja, zit wel in een pand ergens, dus heeft mogelijke risico's met de klimaatrisico. Dus dat gaat nog breder bekeken worden. En we zullen ook verder blijven werken samen met Munich Re over de forward-looking analyse in het model. Want je blijft altijd nog wel wat dingen tegenkomen. Bijvoorbeeld het pand wat ik net liet zien in Japan, was eerst door het algoritme dat kijkt naar de hoogte, was dat pand ingeschat als een rots. Het is een heel groot pand zoals je zag, maar het zijn dat soort dingetjes die je tegen kunt komen, waardoor het risico beperkt lijkt omdat het de grondhoogte overschat werd. Nou, dus we blijven altijd wel dingetjes tegenkomen in de analyse, maar we blijven dat steeds verder verfijnen. Nou, dit was in een 15 minuten tijd een introductie in het werk wat wij gedaan hebben op klimaatrisicoanalyse. Mocht u meer willen weten, we hebben er ook een paper over geschreven waarin we uitleggen hoe wij dit hebben aangepakt. Samen met Munich Re ook. En in de toekomst zullen wij dat verder blijven ontwikkelen. Dankjewel Maarten voor deze introductie in jullie werkwijze. Heel bijzonder ook om zo'n pand in Tokio dan eens van dichtbij te zien. Het komt denk ik op ons Nederlanders toch wat bevreemdend over dat er een muur van 6 meter om een gebouw wordt gezet. Nou is Japan natuurlijk wel een land wat te maken heeft met tsunami's en volgens mij ook een traditie heeft in het storten van heel veel beton tegen dat soort hazards. Mm-hmm. Wat mij opviel in jouw kaartje was dat jullie vooral in de noordelijke helft van de aardkloot aan het investeren zijn. En de hele zuidelijke helft was redelijk blanco. Heb je daar een verklaring voor? Anders dan de eerste wereld, derde wereld? Ja, er zijn verschillende verklaringen. Ze zijn niet klimaatgerelateerd. Bijvoorbeeld Australië hebben wel redelijk veel exposure, ook al lange tijd. Het heeft ook te maken met het mandaat dat wij van onze klanten krijgen. Grote delen van Afrika en Zuid-Amerika zijn niet onderdeel van ons mandaat. Dus daar zouden we niet eens mogen beleggen als we dat zouden willen. Dus dat is de reden waarom we voornamelijk geconcentreerd zitten in de noordelijke helft van de wereldbol. En ik denk ook wel die helft waar de meeste economische concentratie zich bevindt. Ja, oké. Okay. Dankjewel. We gaan straks nog verder met elkaar in gesprek. Maar we gaan eerst ook nog, want dit was dan eigenlijk een toelichting vanuit een pensioenbelegger over hoe ze nadenken over klimaatrisico's, fysieke klimaatrisico's. We hebben ook uitgenodigd Gerhard Mulder van Climate Risk Services. Jullie zijn een dienstverlener, onder andere op die data, waar Maarten ook in is gedoken. Jullie hebben zicht op de data, maar jullie hebben ook zicht op wat andere partijen doen. Met andere beleggers doen, met omgaan met klimaatrisico's. Dus ik wilde jou ook uitnodigen om vanuit jouw perspectief iets meer licht te werpen op de kwestie fysieke klimaatrisico's in portfolio's van beleggers. Dus ik geef je graag het woord. Helemaal goed, dankjewel. En dankjewel Maarten. Hiervoor.
Dankjewel voor deze uitnodiging. Mijn naam is Gerard Mulder. Ik werk voor Climate Risk Services. En wat ik eigenlijk vandaag wil doen, is drie dingen. Ik wil drie dingen vertellen. Ten eerste, ik vind het een mooi verhaal van PGGM. We hebben vorig jaar met een ander pensioenfonds samengewerkt om hun te helpen met het selecteren van een data provider, APG. Dus daar wil ik graag de ervaring over delen. Ten tweede, wat nog iets meer het verschil aanscherpen tussen bruto risico en netto risico. Ook wat Maarten ook al heeft verteld. En dan ten derde eigenlijk het belang aanstippen van een meer gebiedsgerichte aanpak. En daarmee misschien ook een opening bieden om te kijken hoe investeerders en gemeenten samen kunnen werken. Want een groot deel van de risico's, van de klimaatrisico's voor vastgoed, is niet zozeer afhankelijk van het pand zelf, maar ook van het gebied waarin het is gelokaliseerd. Dus, wacht even, dat ging even te snel. Kijken of ik weer terug kan. Dus even een case study van APG. Ook een groot pensioenfonds, meer dan 500 miljard euro onder beheer. En een vastgoedportfolio van ongeveer 50 miljard, ongeveer 10%. Dat is een beetje standaard bij de grote institutionele investeerders. 60.000 units hebben ze in hun portefeuille. En net als PGGM is een groot deel daarvan belegd via managers. Dus het eerste probleem waar je inderdaad tegenaan loopt, waar zijn die 4.000 units nou precies of 60.000 units? De grote vraag was, wat is nou precies mijn klimaatrisico? Ze moeten dat nu verder gaan uitzoeken. Hun investeerders willen dat, of de centrale bank die wil het weten, en andere stakeholders die willen het weten. En net als PGGM kijk je dan naar overstromingsrisico, hitte, wateroverlast, natuurbranden, droogte, et cetera. Maar ze hebben het net even iets anders aangepakt als PGGM. Vorig jaar, samen met Climate Adaptation Services, de non-profit die de klimaateffectatlas beheert, hebben we onder de motorkap gekeken van een aantal van deze data providers. En de manier waarop we dat hebben gedaan is door één asset in Nederland te pakken, daar zelf met deze hele gedetailleerde data van de klimaateffectatlas een analyse op gedaan. En dan heb je het echt over data met een detailniveau van 2 meter bijvoorbeeld, voor wateroverlast. En dan gevraagd aan zes verschillende data providers, wat vinden jullie hier nou van op deze verschillende klimaatdreigingen of climate hazards? Nou, dat was een hele interessante exercitie. Want wat kwam daaruit? Zes verschillende data providers met zes verschillende antwoorden. Als je puur kijkt alleen al naar waar ze de data vandaan halen, voor overstromingsrisico bijvoorbeeld. Daar hadden we een stuk of 5, 6 verschillende data sources. Maar ook als het gaat om wat zijn dan nou precies de belangrijkste risico's? De een die zegt het is hittestress, de andere zegt het is overstromingsrisico. En weer een ander zei, ja, je juridische risico's die zijn heel erg groot. Dus het was eigenlijk een beetje moeilijk met elkaar te vergelijken. Wat daar uiteindelijk uit is gekomen, is dat APG 2 van deze 6 data providers heeft uitgenodigd om een analyse te doen van hun wereldwijde portfolio. En daar zijn ze dus uiteindelijk mee in zee gegaan. En zelfs dan, dus hebben ze de twee beste eigenlijk uitgekozen die de meeste overeenkomsten ook hadden, zijn er nog steeds conclusies die elkaar tegenspreken. De les die daaruit wordt geleerd eigenlijk is ten eerste weet wat er onder de motorkap zit. Want veel van die data dat gaat in een soort black box en dat komt er dan uit. En de meeste investeerders kijken eigenlijk niet heel verder dan wat er uit die black box komt. En ten tweede, ja, dat toch. Ik vind het heel mooi zoals PGGM het heeft gedaan, maar die gaat nu samen een reis beginnen. Het is, we gaan samen dit verder ontwikkelen. Ze realiseren zich ook tot ze er nog niet helemaal zijn. En APG heeft gezegd, nou, we gaan deze twee vergelijken en dat gaan we dan ook samen weer verder ontwikkelen. Tweede punt wat ik wil maken is iets meer inzoomen op het verschil tussen bruto risico en netto risico.
Want zoals PGGM al aangaf, dus als je zo'n portfolio hebt en je geeft die aan een Munich Re, wat je dan eigenlijk krijgt is een Climate Hazard Score. Dus dat is een score van, nou, wat is nou de kans op een overstroming bijvoorbeeld. Maar dat zegt nog niets over de impact. Want dan moet je dus inderdaad gaan kijken naar de adaptive capacity van het gebouw zelf. Dus dat warenhuis in de baai van Tokio, die heeft een hoge adaptive capacity. En dat betekent dus dat alhoewel het bruto risico heel erg hoog is, het netto risico is heel erg beheersbaar. Nou, de IPCC, de Intergovernmental Panel on Climate Change, dat is het VN-bureau voor VN Klimaatbureau, die heeft daar een formule die ik hier op het scherm heb laten zien. Dat dus de hazard is de probability of a harmful climate event or trend keer impact. Dus je moet ook echt kijken naar wat is die impact. De impact is weer opgebouwd uit exposure. Dus in hoeverre ben je blootgesteld aan een climate hazard. Als jouw asset niet dicht aan de kust staat, heb je ook minder last van overstromingsrisico. Zo eenvoudig. Maar ook je adaptive capacity. Dus wat kun je zelf doen? Wat is jouw handelingsperspectief om dat risico te mitigeren? Nou, dit is een bekend plaatje. Dit is een huis dat als enig huis nog overeind staat na een orkaan in Florida. Voor de gemiddelde klimaatrisicoanalyse, dan krijg je dus een climate hazard score. En de climate hazard score van dit gebouw is hetzelfde als de climate hazard score van het gebouw wat ernaast stond. Met de nadruk op stond, want het gebouw staat er niet meer. Want de adaptive capacity van dat gebouw was heel laag. Dus de netto risico was laag voor het gebouw wat er nog steeds staat, maar het was dus uiteindelijk hoog voor dat gebouw wat er niet meer staat. Wij hebben dit eigenlijk doorvertaald met behulp van de nieuwe ISO-standaard over klimaatrisicoanalyses. En dat is de ISO-standaard 14091. Ik zou eigenlijk voor willen stellen dat u dat even opschrijft. Dat is een hele handige nieuwe standaard die in ieder geval enige uniformiteit probeert aan te brengen aan de manier waarop je moet nadenken over het doen van een klimaatrisicoanalyse. En eigenlijk is dit een soort versimpeling van die toch wat ingewikkelde formule die ik eerst liet zien. Namelijk, we zeggen gewoon, we hebben klimaatverandering, dat weten we. Dus de temperatuur die wordt hoger. Dat leidt tot klimaatdreigingen, dat zijn die hazards, de overstromingen. Maar dan moet je dus gaan kijken, wat is de impact? En dat is dan weer afhankelijk dus van je klimaatadaptiviteit van je gebouw. Een van de dingen die wij dan doen, is samenwerken met bedrijven om dit eigenlijk door te vertalen in workshop styles. Dus dan gaan we zeggen van, u heeft een asset en laten we nou eens gaan kijken, wat zijn nou de verschillende impacts van klimaatverandering op deze asset? En dat kan dus ook heel erg afhankelijk zijn van de gebruik van het gebouw, bijvoorbeeld. Als jij een vastgoedinvesteerder bent en je hebt allemaal huurders, dan is de kans dat jij klachten krijgt over hitte bijvoorbeeld veel groter dan over overstroming. Van overstromingsrisico, dat merken we niet zo vaak. Dus wat we dan doen is, we gaan zeggen van oké, we pakken hitte. Dat leidt tot droogte, in Nederland een groot probleem. Dat leidt dan weer tot het verzakken van de grond. Wat dan weer tot funderingsschade leidt. En dat heeft dan weer een financiële impact. Nou, dat kun je dus allemaal kwantificeren. En uiteindelijk kun je dat dus meenemen in de waardering van je vastgoed. De manier waarop wij daar dan verder ook naar kijken, is dat wij zeggen van, en dit is eigenlijk een visualisatie waar Maarten het ook over had. Van, dus op de verticale as is eigenlijk de mate van risico, van goed naar slecht, of van, dus in dit geval van laag naar hoog. Maar dan moet je ook kijken, wat is je adaptive capacity, wat kun jij eraan doen om daar van bruto risico een netto risico van maken. En als jouw adaptive capacity laag is, dan zit je dus in die danger zone en dat is een probleem. Maar dan weet je dus ook wat je eraan moet gaan doen. En dus je kunt je hele portfolio eigenlijk plotten op zo'n matrix. Het derde punt wat ik dus wilde maken is
het belang van een gebiedsgerichte aanpak. Zoals Maarten van PGGM al zei, je hebt fysieke risico's, maar je hebt ook transitierisico's. Die zijn niet alleen van toepassing op de asset zelf, maar die zijn ook van toepassing dus op het bredere gebied waar, je dus, waar de asset staat. En als je dan kijkt naar wat zijn nou de belangrijkste componenten van die het lange termijn waarde van een vastgoed bepaalt, hè, dan moet je dus denken aan zaken als, is het wel verzekerbaar? Of gaan die premies straks niet omhoog? Is er wel kapitaal beschikbaar? Wil de bank nog wel lenen of willen investeerders nog wel instappen? Even een ingewikkeld Engels woord, maar de terminal value, dus wat is er nog, wat is de waarde bijvoorbeeld van het land wat je dus koopt om je vastgoed op te bouwen over 20 jaar? Wat je dus ziet is dat de waarde van gebouwen dat gaat naar beneden over een periode van 20 jaar, maar de waarde van het land dat blijft omhoog gaan. Even aangenomen dat het een gezonde economische metropool is. Maar wat is nog de waarde van dat land als het om de dag straks onder water staat? Dat is dus even waar je dan aan moet gaan denken. En tenslotte de vastgoedverzekering. Andere lokale belasting, vastgoedbelasting, sorry. En andere lokale belastingen. En waarom is dat belangrijk? Nou, veel van deze metropolen, waar ook PGGM en ook APG en andere pensioenfondsen instappen, die zitten in landen als Amerika, Azië, Engeland, et cetera. En veel van deze metropolen die moeten heel erg investeren om hun hele gebied klimaatbestendig te maken. Dus daar gaan miljarden straks in. Wie gaat dat nou betalen? Vaak wordt dat betaald door een verhoging van de vastgoedbelasting of van de lokale belastingen. En uiteindelijk komt dat dus die rekening neer bij de vastgoedinvesteerder. Dat betekent dus dat als de kosten omhoog gaan, dan gaat de waarde van het gebouw naar beneden. En we hebben een pilot gedaan. En deze aanpak hebben wij ontwikkeld in samenwerking met de Future Real Estate Initiative van Oxford University. Hebben we een pilot gedaan in Charleston in South Carolina, in de Verenigde Staten. En wat bleek dus, dat inderdaad 70-80% van de impact op de waarde van het vastgoed niet afhankelijk is van het individuele asset zelf, maar veel meer die indirecte impacts die afhankelijk zijn van hoe klimaatbestendig de omgeving bijvoorbeeld is. Om een klein voorbeeldje te noemen, Charleston moet 2 miljard investeren in een stormvloedkering. Daar hebben ze helemaal geen geld voor. Wie gaat dat betalen? Nou, dat zijn uiteindelijk de vastgoedeigenaren. Zo ziet dat er dan uit. Dus we kijken dan zowel naar de fysieke risico's als de transitierisico's en waar ze dan precies een impact op hebben. En je ziet dus inderdaad dat verzekering en lokale belastingen, dat gewoon echt een hele grote component is die uiteindelijk de waarde van je vastgoed bepaalt. Als je dat dan weer plot op die matrix, wij noemen dat de risico resilience matrix, dan zie je dus dat juist daar waar de problemen zitten, dat je daar heel weinig aan kunt doen. Dus je kunt er gewoon niet zoveel aan doen dat straks al die belastingen omhoog gaan. Dat is een gegeven, tenzij je dus gewoon uit deze markt gaat stappen. Je kunt er niet zoveel aan doen dat die verzekering omhoog gaat, want die verzekeraar die kijkt vooral naar het gebied. Die kijkt niet zozeer naar hoe klimaatbestendig je het individuele gebouw is. Ik wil graag afsluiten met dit plaatje. En dan mee hopelijk ook een brug slaan naar de volgende spreker. Namelijk een gemiddelde investeerder, en dan heb ik het niet over een Nederlandse investeerder, maar een buitenlandse investeerder die graag in vastgoed wil investeren in Nederland, die kijkt vaak niet heel veel verder dan een plaatje zoals deze. En dit is een plaatje van een tool die door veel mensen wordt gebruikt. En die kijkt alleen maar naar hoe hoog of hoe ver beneden de zeespiegel zit het land. Ze houden dus ze kijken naar het bruto risico. Ze kijken niet naar het netto risico. Het netto risico in Nederland is eigenlijk heel laag, want we hebben onze zaakjes gewoon goed voor elkaar. En we investeren 20 miljard om onze zaakjes nog beter voor elkaar te krijgen.
Met andere woorden, ook onze klimaatrisico's in Nederland, in ieder geval als het gaat om overstroming, die gaat omlaag, die gaat niet omhoog. Maar hoe kun je nou een signaal afgeven naar die buitenlandse investeerders om te zeggen van, we hebben onze zaakjes wel goed voor elkaar. En de twee dingen dan die ik daarbij wil aanstippen is dat een soort standaard die een uniform signaal kan afgeven naar buitenlandse investeerders, dat het wel klimaatadaptief is. En dan kunnen we beginnen wellicht op gebouwniveau, maar ik zou dus ook willen aanmoedigen om dan verder te kijken, om kijken naar het gebiedsniveau. En hoe kunnen publieke en private partijen nou samenwerken om ervoor te zorgen dat die publieke ruimte, tot die gebiedsgerichte aanpak, en dat jullie daar nou samen aan de slag gaan. En dan kom ik ook uit bij Almere, waar bijvoorbeeld je bent een buitenlandse investeerder, of je bent een bedrijf en je wil een logistiek centrum openen, en je kijkt naar dit plaatje en wil je dan nog steeds in Almere zitten. Nou, het zou heel mooi zijn als Almere dan kunt zeggen van, het zit allemaal hartstikke goed voor elkaar hier in Almere, kijk maar, wij voldoen aan deze standaard die ontwikkeld is door de Dutch Green Building Council. Dankjewel. Kijk, nou dat is een hele mooie voorzet. Dankjewel Gerard voor deze toelichting. Interessant. En inderdaad, de kwaliteit van de data is natuurlijk iets wat ook wereldwijd niet overal hetzelfde is. In sommige databases wordt het natuurlijk wel verondersteld. Ik denk, toevallig begin deze week hadden we natuurlijk allemaal eventjes een momentje van, oh, wat zullen we nou beleven? Er is een website waar je de funderingsproblematiek van je eigen huis kunt checken. Nou, bij mij in de familie is dat rijkelijk gebeurd. En dan kom je er al vrij snel achter dat het vrij grofmazig is gedaan en dat het niet helemaal klopt. Ik denk dat die problematiek van data, ik denk dat we in Nederland verwend zijn met heel veel goede data. Dat wereldwijd best wel ingewikkelder is. Maar ook daar zou je dan afspraken over willen maken van welke data is dan precies gebruikt en hoe dan. Interessant, ja. En in Nederland is dat dus heel goed geregeld, al zitten er dan alsnog wel eens problemen, zoals je nu schetst met die funderingsschadeproblematiek. Dat is gewoon nog niet perfect. Maar als je dat op wereldwijd niveau bekijkt, dan zie je dus toch dat dat nog niet helemaal goed geregeld is. Dat is ook niet erg, denk ik, want we staan aan het begin van een lang proces, dat is een leerproces. Dus ik vind het ook heel mooi zoals PGGM dat aanvliegt, door echt samen te gaan werken en samen dus die tool verder te gaan verbeteren. Uiteindelijk zal er wel iets van een standaardisatie plaats gaan moeten vinden. En je ziet nu ook dat centrale banken zich hier zorgen over maken. En ik denk dat zij uiteindelijk dus een zwengel hieraan zullen geven en een soort standaard zullen eisen van de wereldwijde data providers. Ja, dankjewel. Dat is inderdaad een hele mooie opstap naar het verhaal van Peter Gabriels. Projectmanager bij DGBC en we hebben samen ook over dat framework voor climate adaptive buildings of resilient buildings nagedacht. Jij hebt daar een verhaal over en ik wil je graag de vloer geven om dat verhaal te vertellen. Ja, klopt. Dankjewel Jan voor de introductie. Mooi bruggetje ook vanuit Gerard, waar inderdaad al de behoefte werd geschetst naar een uniforme taal voor climate adaptive buildings. Dus daar ga ik zeker vandaag onze ideeën daarbij over vertellen. Nog even de laatste slide van Gerard. Maar voordat ik wat meer in wil gaan op die uniforme taal die we willen ontwikkelen, wil ik even teruggaan naar wat is nou precies klimaatverandering en waarom is klimaatadaptatie dan precies zo belangrijk? Want ik ben van mening dat er heel veel kennis al is en het besef is dat het klimaat verandert en dat het de aankomende tijd nog sterker gaat veranderen. Echter is er nog onvoldoende bewustwording en besef wat nou precies klimaatverandering gaat betekenen, wat de effecten daarvan zijn. En wat nou precies het verschil is als de temperatuurstijging 1,5 graad zal toenemen, of dat het zelfs tot 3 of misschien wel 4 graden toe gaat nemen. Nou, deze afbeelding laat het eigenlijk heel goed zien op een aantal gebieden. Voeding, natuurlijke omgeving, water, steden, infrastructuur en risicomanagement. En eigenlijk zitten we nu al gemiddeld op een wereldwijde temperatuurstijging van 1,1 graad ten opzichte van pre-industrieel tijdperk. Er is ook onderzocht dat er een 20% kans is dat deze temperatuurstijging al naar 1,5 graad zal stijgen in de aankomende 5 jaar. Dus dat betekent dat we niet in 2050, waar het klimaatakkoord in Parijs op is gericht, die 1,5 graad bereiken, maar dus al mogelijk binnen 5 jaar.
het is dus sterk mogelijk dat we nu op een scenario zitten van een temperatuurstijging naar 3, misschien wel 4 graden. Maar wat zou dat dan precies betekenen? Als we even kijken naar water, dan staat er eigenlijk al aangegeven dat bij de gemiddelde droogte die er zal plaatsvinden, zal het 10 maanden lang kunnen gaan duren per jaar. Stel we weten de temperatuurstijging tot 1,5 graad terug te dringen, dan betekent dat het slechts 2 maanden per jaar droog zal zijn. Nou, we hebben in Nederland alleen al gezien wat de afgelopen droogte betekent voor de maatschappij, voor onze steden, voor onze voedselvoorziening, voor de landbouw. En dat is alleen al van 1 zomer. Dus kan je nagaan wat de effecten zullen zijn van 10, misschien wel 10 maanden achter elkaar droogte. Kijken we ook naar de steden, dan is het zeker mogelijk dat bij 3,5 graad temperatuurstijging het zeespiegelstijging tot zeker met een meter zal gaan stijgen tot in 2080. Dus dat betekent dat voor veel kuststeden zal dat catastrofale gevolgen hebben. Oftewel, klimaatadaptatie is niet meer een keuze, maar klimaatadaptatie is nu een bittere noodzaak. Nou, we hebben al een aantal voorbeelden voorbij horen komen van hoe klimaatrisico's inzichtelijk worden gemaakt. En er zijn diverse databronnen bij voor beschikbaar. Er zijn diverse methodes voor om dat aan te vliegen. En we hebben ook al even wereldwijd geïnventariseerd wat voor methodes er allemaal beschikbaar zijn en welke raakvlakken er zijn met klimaatadaptatie. Zo heeft GRASP bijvoorbeeld een resilience module ontwikkeld. En GRASP is een internationale benchmark voor vastgoedfondsen om de performances op environmental, social en governance inzichtelijk te maken, te meten. Maar zo is er ook bijvoorbeeld een andere module in Amerika, dat heet RELI, of zo is er ook een andere module in Scandinavië, Be Ready, die allemaal op zijn eigen manier weer klimaatrisico's meenemen en klimaatadaptatie ook weer meetbaar maken. Dus dat willen we eigenlijk samenbrengen. Nou, als we alleen al naar Nederland kijken, ook daar zijn er diverse initiatieven ontstaan op het gebied van klimaatadaptatie, met natuurlijk als landelijk nationaal beleid het Deltaplan ruimtelijke adaptatie, wat zich richt op droogte, wateroverlast, hittestress en overstromingen. En eigenlijk heeft de provincie Zuid-Holland daar een kleine vertaling gemaakt naar hoe kan je dat vertalen naar klimaatadaptief bouwen. Die heeft daarvoor een leidraad al ontwikkeld. Ook het OSKA is hiermee bezig door ook klimaatadaptatie te standaardiseren. We hebben ook al gezien dat er diverse kaarten, online kaarten zijn, die elk op hun manier met verschillende data de risico's van klimaatverandering via een geografisch informatiesysteem inzichtelijk maken. Nou, ook aan de marktzijde gebeurt al het een en ander. Zo is inderdaad BREEAM, daar kom ik straks nog even verder op terug. Blue Label en zoals Jan ook al aangaf is er nu sinds kort ook een funderingslabel. Wat inzichtelijk maakt wat de kwaliteit is van de fundering en hoe bestend die fundering is tegenover klimaatverandering. En voornamelijk droogte. Nou, wat is dan de rol die DGBC hierin wil innemen? Nou, DGBC heeft 4 duurzaamheidsthema's omarmd. Daar begon Jan al even mee in het begin van zijn introductie. Dus naast klimaatadaptatie richten we ons ook op circulaire economie, CO2-reductie en gezondheid en welzijn. En voor elke thema hebben we een programma opgesteld waarin wij een bepaalde versnelling teweeg willen brengen. Nou, wat doen we al voor klimaatadaptatie? Ik noemde al even BREEAM. BREEAM is een onafhankelijk duurzaamheidskeurmerk wat de duurzaamheidsprestaties van gebouwen, gebieden, nieuwbouwprojecten, renovatieprojecten meet in holistische wijze. Daarvoor zijn verschillende richtlijnen opgesteld en in elk van die richtlijnen komt wel klimaatadaptatie in terug. Denk bijvoorbeeld aan wateropvang op locatie, waterinfiltratie of wellicht ook hergebruik van water voor bijvoorbeeld toiletspoelingen of groenvoorzieningen, irrigatie. Daarnaast hebben we ook een project lopen in samenwerking met taxateurs, banken en brancheverenigingen om duurzaamheid ook een plek te geven in vastgoedtaxaties. Dus daarnaast, naast klimaatrisico's, wordt er ook gekeken naar bijvoorbeeld het energielabel, de afstand tot het OV. En daar willen we in de volgende versie van dat duurzaamheidsparagraaf ook klimaatrisico's in opnemen. Zodat de taxateur ook zich bewust wordt van de klimaatrisico's van het pand wat getaxeerd wordt. En waarin je in een later stadium daar wellicht ook een waardeoordeel aan kan verbinden.
Nou, daarnaast hebben we ook voor elk programma, voor elke thema, zetten wij ons in om daar kennis voor te delen en te ontwikkelen. Door bijvoorbeeld evenementen, workshops, webinars. Dus ook op het gebied van klimaatadaptatie hebben we daar diverse events over. Onze volgende stap, dat is eigenlijk ons voorstel voor een framework voor Climate Adaptive Buildings. Dus een eenduidige taal voor wat nou precies een klimaatadaptief gebouw is. Nou, waarom is dat nodig? We hebben het al vandaag voorbij gekomen. Er zijn verschillende initiatieven, methodes en databronnen om klimaatrisico's te inventariseren. En die worden steeds vaker gebruikt in belangrijke besluitvormingen. Voor zowel financiële investeringen of wellicht door een gemeente om te investeren in bepaalde klimaatadaptieve maatregelen. Dus het heeft steeds meer impact op financiële, ecologische en sociale structuren. Eigenlijk zoals Gerard al ook aangaf, is er het inventariseren van de risico's is stap 1. Maar daarna wil je ook nog de relatie trekken met het gebouw. Dus wanneer is je gebouw dan daadwerkelijk klimaatadaptief? Oftewel netto klimaatadaptief, zoals Gerard dat noemt. Belangrijk hierin ook is in het framework, is dat we hiermee proberen te bereiken dat stakeholders met elkaar dezelfde taal spreken. En dat ze elkaar met elkaar verbonden worden. Maarten gaf al even aan dat hij in gesprek wil gaan met zijn vastgoedfonds om te inventariseren wat de risico's zijn en hoe dat gemitigeerd kan worden. Door middel van een gemeenschappelijke taal kan dat een stuk meer vergemakkelijkt, vereenvoudigd worden. Nou, hoe willen we dat doen? Dat is enigszins een versimpelde weergave, maar het gaat voornamelijk om de volgende drie stappen. Ten eerste zal er een framework ontwikkeld moeten worden, waarin een definitie wordt gegeven van klimaatadaptatie en klimaatrisico's. Dus over welke klimaatrisico's hebben we het? Gaan we ook transitierisico's meenemen of richten we ons alleen op de fysieke risico's? En uiteindelijk wil je daar ook indicatoren aan verbinden, zodat je precies kan meten wanneer je gebouw al dan niet klimaatadaptief is. Ten slotte wil je daar ook methodes voor aanreiken om partijen om gang te helpen om daadwerkelijk de klimaatrisico's te identificeren en wellicht ook te mitigeren. Nou, dit willen we niet alleen voor Nederland beschikbaar maken, maar wereldwijd. Zodat overal ter wereld dezelfde methodiek wordt aangehouden. En zodat ook bijvoorbeeld PGGM voor overal ter wereld gebruik kan maken van dit framework. Dus een internationale consensus is hiermee ook essentieel. Ook deze resultaten van deze studie, dat kunnen we ook weer inzetten voor het integreren in rating systems zoals BREEAM of LEED of GPR. Maar ook bijvoorbeeld in regelgeving, in beleid vanuit overheid, beleid vanuit investeerders, et cetera. Nou, hoe gaat het dan precies in zijn werking per indicator? Nou, dan zul je een aantal vragen moeten stellen zoals welke termijn willen we aanhouden? Kijken we 5 jaar vooruit? Kijken we 20 jaar vooruit? Willen we 50 jaar vooruit kijken? Willen we gebruik maken van een klimaatmodel? En zo ja, welk klimaatmodel willen we dan gebruik van maken? En hoe wil je dat dan ook vertalen naar risico's? Indien er bijvoorbeeld geen risico toepasbaar is op het asset of op je locatie, dan kan je dan spreken van een laag risicocategorie. Maar wanneer zijn de risico's nou laag of te verwaarlozen? Hetzelfde geldt voor indien de risico's wel aanwezig zijn. Ja, hoe bepaal je nou wat de waarschijnlijkheid is dat die risico's plaatsvinden? En wat is dan precies inderdaad ook de impact op de bedrijfsvoering van het asset? Nou, dat zijn allemaal nog zaken die nog verder uitgewerkt moeten worden. En daar willen we ook zeker ook mee partijen voor uitnodigen om dat met ons samen te doen. Nou, we hebben al eerder in een stadium ook een andere definitie en framework opgesteld voor circular buildings, voor circulaire gebouwen. We zijn niet onbekend met het uitvoeren van zo'n onderzoek. En dit framework geeft eigenlijk aan hoe een circulair gebouw gemeten kan worden. Want ook daar zijn nog verschillende opvattingen over. Ook hierin worden indicatoren gegeven, zodat op onafhankelijke en uniforme wijze gemeten kan worden hoe circulair gebouw is. Nou, in dit geval was het voornamelijk op nieuwbouw gericht. En onze framework for resilient of climate adaptive buildings willen voornamelijk op de bestaande bouwvoorraad richten. Bepaalde uitdagingen zijn daarin zeker ook of we de transitierisico's en wellicht ook sociale risico's in moeten meenemen. En zoals Gerard ook al aangaf, is er ook altijd een onderlinge afhankelijkheid tussen het gebouw en de
gemeenschap of de omgeving. Bepaalde maatregelen kan je wellicht beter doen op gebiedsniveau. Andere maatregelen kan je weer beter doen op gebouwniveau. Als voorbeeld hierin is bijvoorbeeld Park 2020 in Hoofddorp weergeven. Waarin in het midden van het park, het kantorenterrein, een wadi is aangelegd. Een opvang voor water. Wat ook wordt gebruikt tevens om het water te filteren en weer te hergebruiken voor de toiletdoorspoelingen. Maar je ziet dat in deze omgeving is veel gebruik gemaakt van groenstructuren, blauwe structuren. Zodat er inderdaad ook veel gelegenheid is om water op te vangen. En ook om, om de hittestress tegen te gaan. Nou, omdat die wereldwijde consensus ook te bereiken, is DGBC onderdeel van de World Green Building Council. Dat biedt eigenlijk een uniek netwerk van lokale Green Building Councils over de hele wereld. En die kunnen eigenlijk lokale initiatieven, lokale klimaatrisico's, kunnen die inbrengen om te kijken hoe we daar tot een wereldwijde standaard kunnen komen. Nou, naast de World Green Building Council willen we nog met andere partijen ook samenwerken erin. Misschien wel met de overheid, het ministerie. Gerard ook nodig ik van harte uit. En ik zou ook willen aangeven dat mocht er nog andere partijen geïnteresseerd zijn om bij ons aan te sluiten bij dit onderzoek. Nou, neem even contact op met Jan Kadijk of met mij. En dan gaan we graag in gesprek over wat de mogelijkheden hierin zijn. Dankjewel Peter voor deze toelichting op de ideeën rondom het framework. Ik zie ondertussen dat er een vraag is binnengekomen van Fenna Plezier over de standaard waar Gerard aan refereerde. Want we hebben het over standaarden. En dat was ISO 14091. ISO 14091. Dus dat is bij deze even weer uitgewisseld. Ook zo'n standaard. Ik denk dat we het gesprek, genoeg ingrediënten voor het gesprek hebben. We gaan zo meteen naar de break, de korte break, bumper, gaan we het gesprek verder met elkaar voeren. Tot straks. Dat was de bumper. Oké, ik dacht dat die iets langer was. We gaan verder met ons gesprek. Ik wil daar twee mensen extra bij uitnodigen. En dat zijn Bernardo Korenberg van Bouwinvest en Maarten Hulstein van de gemeente Almere. Ik maak even connectie met Bernardo. Bernardo, welkom. Hoor je mij? Ja, luid en duidelijk. Goedemorgen allemaal. Ja, goedemorgen. Fijn dat je er ook bij kunt zijn op deze manier. Je hebt drie verhalen gehoord. Jij bent de manager duurzaamheid bij Bouwinvest en innovatie. Toch even vanuit jouw perspectief. Hè. Jullie zijn ook met dit thema bezig. In hoeverre hebben jullie het al vastgepakt voor jullie assets? Hebben jullie het al in beeld? In zekere zin zitten er veel parallellen met het verhaal van Gerard en van Maarten. Ook wij als Bouwinvest zijn al langer termijn belegger. En wij doen dat voor Nederlandse pensioenfondsen. We hebben ongeveer 25 klanten die bij ons beleggen in Nederlands vastgoed. En internationaal hebben wij een mandaat exclusief voor BPF Bouw. Dus wij beleggen internationaal. Het enige verschil is tussen de voorbeelden die genoemd zijn, hè, over APG en PGGM. Wij hebben relatief veel van het vastgoed in Nederland. En wij hebben totaal een portefeuille van 13 miljard. En ongeveer 70% daarvan zit in Nederland. En 30% internationaal. En het deel wat we in Nederland zitten, daar zitten wij directer op de stenen. Dus dan hebben wij meer invloed op wat er gebeurt in de portefeuille. En ook de mogelijkheid eigenlijk om maatregelen te treffen. En ook wij zijn volop bezig met verduurzaming. Ook wij kijken naar die lange termijn trends bij onze investeringen. En we nemen dat integraal mee bij onze beleggingen. Dus ook duurzaamheid is bij ons een prioriteitsthema en een klimaatverandering. En we zijn al jarenlang bezig eigenlijk met het meer transitierisico. Hè? Dus zorgen dat die klimaatverandering minder erg gaat worden. Dus het energiezuiniger maken van onze gebouwen. En zorgen dat er minder CO2-uitstoot komt. Ook onze Paris-proof-ambitie 2045 past daar binnen. En eigenlijk sinds een tweetal jaar is ook dat andere thema, hè, stel dat we het allemaal niet binnen de perken houden,
wat gaan we daartegen doen als het komt? Dus die adaptiviteit van gebouwen. Dat is een relatief jong thema, zoals ook de vorige sprekers hebben aangegeven. En ook wij zijn in die thematiek gedoken. En wij ook zijn begonnen met het analyseren voor onze Nederlandse portefeuille. En we zijn ook onlangs gestart voor onze internationale portefeuille. Het verschil is dat wij bewust hebben gekozen om het eerst intern zelf te gaan doen. Dat heeft ook te maken dat wij veel exposed zijn in Nederland. En zoals al even aan werd gerefereerd, in Nederland is heel veel data beschikbaar. Dus wij zijn zelf met de data vanuit de klimaateffectatlas aan de slag gegaan. We hebben dus onze eigen systemen ingebracht en de koppeling gelegd met onze eigen assets. Dus eigenlijk wat PGGM voor internationaal gedaan heeft, hebben wij ook voor Nederland gedaan. We hebben dus eigenlijk op vrij nauwkeurig niveau per asset eigenlijk inzichtelijk vanuit de data wat mogelijke risico's zijn in onze portefeuille. En wij zitten nu ook in de fase van, oké, dat is leuk. Hè. We hebben dat bruto risico, waar ook al over gesproken werd, dat hebben we nu inzichtelijk. Maar wat is er nou op dat gebouwniveau al aanwezig qua mitigerende maatregelen? Zodat je eigenlijk kunt spreken van, is er nog een restrisico? En waar zou je iets mee moeten gaan doen? Dus in die fase zitten wij een beetje. Tegelijkertijd, naast het analyseren wat goed is en waar we met z'n allen aan moeten werken, zijn we tegelijkertijd ook al bezig om adaptieve maatregelen te nemen in onze portefeuille. Ik vind een mooi voorbeeld om te noemen is bijvoorbeeld de polderdaktuin in WTC Den Haag. Waarbij we gebruik hebben gemaakt van een vraag vanuit de gebruikers van het pand. Er was behoefte om meer buitenruimte, om tijdens de lunch iets te gaan doen. Dus daar zijn we mee gestart en die wens hebben we in vervulling gebracht door aan de slag te gaan op het dak. Tegelijkertijd hebben we daar ook een klimaatadaptieve maatregel genomen. Dat is dus een polderdaktuin geworden, die dus naast een aangename plek voor de gebruikers van het gebouw ook meteen een buffercapaciteit is voor hevige regenbuien. Dus door middel van nieuwe sensortechniek wordt daar op geanticipeerd. Stel, er komt een hevige regenbui aan, dan laat hij de buffers leeg, waardoor de polderdaktuin eigenlijk een extra buffercapaciteit is voor hevige regenval en het riool daar niet belast wordt. Dus dat is ook meteen een voorbeeld hoe we concreet al bezig zijn in de praktijk. Ja, mooi. En is het een hele urgente kwestie voor jullie? Hè? Hoeveel tijd is er nou om dit allemaal eerst uit te zoeken? Want ik hoor dat alle beleggers wel een beetje bezig zijn om dat uit te zoeken. Tegelijkertijd hoor ik Peter zeggen, ja, dit is wel de verschillende scenario's ze zijn toch best wel zorgwekkend. Het kan harder gaan dan dat we nu denken. Hoeveel tijd is er om na te denken over hoe je het zou willen aanpakken? De modellen die laten natuurlijk wel schrikken. En je ziet ook de berichten. Hè. Afgelopen zomer was het weer in het nieuws. Hè, de droogteproblematiek in Nederland. De funderingsproblematiek is ook al voorbij gekomen. Het is niet zo dat we morgen al in de problemen zitten. Maar we moeten wel ernstig met elkaar gaan nadenken wat dit allemaal teweeg brengt als al die scenario's gaan uitkomen. Dus tegelijkertijd wil ik er ook wel bij zeggen, het is wel goed voordat je meteen aan de slag gaat, om eerst goed na te denken, hebben we de cijfers op orde? En zoals ook al werd aangegeven, er zijn verschillende modellen beschikbaar, verschillende scenario's met verschillende uitkomsten. Dus ik wil ook wel voor waken dat we niet in een blinde paniek slaan en meteen aan de slag gaan met allerlei maatregelen te nemen. Dus wel eerst goed nadenken. Maar we kunnen ook niet al te lang wachten, is mijn optiek. Ja. Jullie hebben zelf een methode eigenlijk ontwikkeld. Hè? Dat hoor ik je eigenlijk vertellen. We hebben zelf gekeken van hoe kunnen we voor die Nederlandse assets met de klimaateffectatlas al wat grip krijgen op hoe je dat doet. Ik denk dat het goed is voor je eigen comfort op een gegeven moment. Hè? Dat je weet van oké, de assets staan er zo en zo bij. Maar hoe leg je dat nou uit aan een andere belegger waar je misschien een keer iets aan wilt verkopen? Hoe je dat hebt gedaan? Nou, dat is precies dus het punt. En dat merk je ook bij alle andere standaarden op het gebied van duurzaamheid. Duurzaamheidslabels op gebouwniveau, energielabels. Alleen al in Europa hebben we 10 verschillende energielabels, hè, terwijl we toch één Europa zijn. Dus ik pleit er wel heel erg voor om een soort van standaard in de markt te hebben, waarmee wij met collega's erover kunnen praten, communiceren. Maar ook potentiële nieuwe investeerders kunnen overtuigen of meenemen in hoe het binnen onze portefeuille is geregeld en georganiseerd. Want wat je wilt voorkomen is dat je elke keer de discussie hebt en moet uitleggen van ja, maar wij doen het op deze manier. En op deze manier hebben wij de risico's gekwantificeerd en dit betekent dit en dit en dit. Dus je wilt eigenlijk uniformiteit nastreven van ons als belegger. Omdat wij dat ook inderdaad belangrijk vinden.
Oké, okay, dankjewel. We komen er straks ongetwijfeld weer bij je terug. Of in feite blijf jij gewoon aangehaakt in dit gesprek. Want we zijn nu met z'n vijven in gesprek. Maar ik wil eventjes schakelen nu naar Maarten Hulstein. Want jij hebt het even over de standaarden. Ik denk dat overheden ook hebben geprobeerd om standaarden rondom klimaatadaptatie scherp te krijgen. En om maar eens te beginnen met een klimaatstresstest. Maarten Hulstein, je bent van de gemeente Almere. Je bent daar beleidsadviseur op dit thema, hè, op de klimaatadaptatie en op water. Volgens mij zijn die klimaatstresstesten, daar was ook geen standaard voor, toch? Of wel? Moest dat al volgens een standaard methode? Nee, daar waren niet de juiste standaardmethodes voor. Als gemeente had je de opdracht, of als overheid de opdracht, om in beeld te brengen waar de risico's zitten op het gebied van overstroming, hitte, stress en verdrogingsproblematiek. En wij hebben het in Almere zo opgepakt dat je dus ook naar landgebruik kijkt, maar ook naar stroombanen kijkt, van waar een regenbui valt, waar het heen stroomt. Maar ook in verschillende gradaties hebben we het in beeld gebracht. Zodat je dus op het gebied van vernatting of verdroging of hittestress, dat je dus een trapsgewijs overzicht krijgt. Oké. Okay. En die klimaatstresstest is voor Almere nu gemaakt en klaar? Klopt. Volgens mij is voor heel Nederland zijn die klimaatstresstesten door gemeenten gemaakt. Hè? Dat moest volgens mij in 2019 af zijn. Klopt, ja. Zijn er bij jullie bepaalde dingen waar je van geschrokken bent? Of dat je zegt van, hé, dat valt ons wel op. Dat is wel iets waar we het over moeten hebben? Ja, natuurlijk. Je schrikt er altijd een beetje van dat je toch wel een hele groene stad bent. Dat je toch heel erg verstenen stukken stad hebt die heel erg naar boven schieten qua hittestress. Dat je hele verstenen, warme binnengebieden hebt. Terwijl je dat als groene stad niet verwacht. Dus ja, en de rest natuurlijk van wateroverlast heb je in elke stad in Nederland. Maar we hebben wel opgaves als stad zijnde om daaraan te gaan werken. Een heel praktisch voorbeeld, er is laatst onderzoek gedaan naar de tuinen bij ons in de stad. Een groot deel van onze tuinen zijn verhard. Ja, en dat is dus echt wel een opgave waar wij toch als stad wel van schrikken. Ja. En waar we echt actie op moeten ondernemen om dat om te bouwen, samen met bewoners en andere partijen natuurlijk. Ja, nee, want ik denk dat het inderdaad mooi illustreert dat de gemeente gaat over de stad, maar is niet de eigenaar van de stad en zeker niet van dat achtertuintje daar midden in de straat. Dus jullie moeten op een of andere manier dat gesprek aangaan met die eigenaar-bewoner. Maar als we het iets breder trekken, ook met vastgoedeigenaren in de stad, met beleggers wellicht. Mm-hmm. Daar is in het traject wat er nu loopt ook in voorzien, hè? De risicodialoog heet dat. Ja. Hoe zijn jullie daar opgeleid in Almere op dit moment? Nou, de eerste gesprekken zijn dit voorjaar gevoerd met inwoners in Almere Haven. Nou, vanwege COVID is het natuurlijk helaas opgeschort. Maar die gesprekken met de stad, bij ons stadsgesprekken zijn dat, die worden nu op alle aspecten, worden die los van klimaatadaptatie, gevoerd met de stad, maar ook met beleggers, met ontwikkelaars, maar ook vooral met bewoners. Want wat je al terecht zegt, de helft van de stad is ongeveer van de gemeente. De andere helft is van private ondernemers, bewoners en beleggers. Dus je moet, als je een klimaatadaptieve stad wil zijn, moet je niet alleen naar jezelf kijken, maar moet je juist ook naar de andere partners in de stad kijken en hen met hen in gesprek gaan, verleiden, meenemen, uitleggen wat de reden is en uitleggen waarom je dit doet. En niet omdat je het leuk lijkt, nee, omdat het echt een urgentie is. Ja, een urgentie om de stad te verbeteren, zodat je ook in 2050... want dat is ons koerstijdstip, laat ik het zo zeggen, dat we dan klimaatbestendig en waterrobuust zijn. Ja, zo'n gesprek, als jullie dat horen, Maarten en Bernardo, en dan bedoel ik nu Maarten Jennen van PGGM, zouden jullie bij dat soort gesprekken gesprekspartner willen zijn? Of zijn jullie dat al, gemeenten praten met de samenleving over de geconstateerde stresspunten in de stad. Is dat voor jullie interessant om daar gesprekspartner in te zijn en om daar iets van te vinden, om daarin mee te praten, mee te doen? Nou, zeker. Sterker nog, dat doen we al. Zoals ik al aan refereerde, wij zijn die lange termijn belegger. Dus we investeren in steden en gebieden voor de lange termijn. En eigenlijk zijn we een natuurlijke partner voor de Nederlandse gemeenten en overheden. En we zijn op verschillende thema's ook met die steden in gesprek.
Om een voorbeeld te noemen, we hebben een enorm woningtekort in Nederland. Daar zit voor ons een interessante markt, omdat wij bij die woningen kunnen investeren, zeg maar. Dus daar zijn we al over in gesprek, hoe kunnen we dat woningtekort aanpakken? We zijn in steden met het gesprek, hoe kunnen we de betaalbaarheid in steden vergemakkelijken en verbeteren? We zijn bezig met steden om te praten over de energietransitie, de gezamenlijke opgave waar we voor staan. Dus we zijn al op verschillende thema's met die steden, onze natuurlijke partners en die gemeenten, in gesprek over dit soort onderwerpen. Ik moet daar wel bij aanstippen dat klimaatadaptatie, het is een nieuw thema, een nieuw onderwerp. Daar zijn de gesprekken nog beperkt. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat wij daar het gesprek mee aangaan. En sterker nog, dat willen we ook. Omdat wij niet alles in ons eentje kunnen oplossen. En het veel slimmer is om dingen gezamenlijk op te lossen. Op gebiedsniveau of op stadsniveau of zelfs regionaal niveau. Oké. En Maarten Jenne, PGM, je zei al, we zijn een indirecte belegger. Zit misschien iets verder ervan af. Maar hoe zit het voor jullie, die dynamiek in een gemeente? Ja, inderdaad. Dus, wij werken met een team van 18 mensen in Zeist met wereldwijde beleggingen. Waar altijd een manager nog tussen zit. Nou, ik denk wel waar wij bij gebaat zijn, die managers voeren wel die gesprekken. De lokale property manager, de lokale asset manager. Dat zijn duizenden mensen wereldwijd die voor onze panden werken. Daar vinden die gesprekken absoluut plaats. Kan verder geïnterviseerd worden, specifieker gemaakt worden, dat absoluut. Waar wij zelf als PGM op inzetten is meer dan zeg maar, de industry bodies waarbij je wat bredere gesprekken kunt voeren. Wij gaan niet in 430 steden wereldwijd aan tafel zitten om te praten over de lokale problematiek. Zo gaat dat ook niet werken. Maar via de industrie, via partijen waar we wel bij aangesloten zijn, gaat dat zeker plaatsvinden. Een voorbeeld is een project vanuit de TU Delft waarbij je... aan meewerken, waar verschillende lokale overheden, maar ook de Nederlandse brede overheid bij betrokken is. Op die manier het gesprek aangaan, daarvan leren, dat doen we zeker wel. Maar niet bij honderden steden wereldwijd aan de tafel gaan zitten op dit moment. Nee, oké, helder. Bernardo die raakt even het onderwerp nieuwbouw aan. Dat is iets waar jullie in zouden kunnen investeren, hè? De woningbouwopgave. Ik heb hier een vraag van Lisa. En die vraagt zich af, waarom zou je voor nieuwbouw niet meteen klimaatadaptief bouwen voor het worst case scenario? En als dan 50 jaar later blijkt dat we niet richting worst case gaan, dan betekent dat toch alleen maar dat het gebouw nog langer mee kan gaan zonder extra investeringen. Want dat is inderdaad waar, hè? Met klimaatadaptatie praten we over een soort moving target. Want klimaatadaptief betekent eigenlijk ook dat je het kunt blijven aanpassen aan de veranderende omstandigheden. Sturen jullie daarop als je, en dan kijk ik even naar Bernardo, jij gaf aan wij investeren wel in nieuwbouw. Sturen jullie dan op bijvoorbeeld locatiekeuze, om maar eens een hete aardappel te noemen, voor die woningen? Uiteraard sturen wij op locaties. Hè. We hebben onze kernregio's in, als je het hebt over Nederlandse woningen waarin we willen beleggen. Maar we kijken naar duurzaamheid op een integrale manier. Dus we kijken nooit second alleen naar een duurzaamheidsafweging om wel of niet ergens te investeren. Hè. Dat gaat ook op basis van economische gronden. Want je wil ook voor je lange termijn zorgen dat je panden en je investeringen rendabel zijn. Dus we kijken integraal naar verschillende thema's. Dus niet alleen financieel, maar ook niet financiële items. En ja, bij nieuwbouw is het belangrijk om al meteen de juiste en goede maatregelen te nemen. Hè? Ik noemde al eigenlijk in mijn voorbeelden kort geleden van... je moet niet zomaar ruksigloos door je hele portfolio beginnen met allemaal maatregelen te nemen. Nee, je moet juist natuurlijke momenten pakken om adaptieve maatregelen in je gebouwen door te gaan voeren. Stel dat er moet iets vervangen worden of er moet een dak vervangen worden. Kijk dan meteen mee of het ook niet een groen dak kan worden of een retentiedak of iets dergelijks. Dus kijk naar die natuurlijke momenten. En natuurlijk is dat natuurlijk moment is ook als wij een acquisitie doen. Wij doen niet de ontwikkeling van gebouwen zelf. Daar werken wij samen met ontwikkelaars. Wij nemen projecten turnkey af van ontwikkelaar. Dus er ligt ook een verantwoordelijkheid bij die groep om bij het ontwerp, de ontwikkeling van een nieuw pand, dit al mee te nemen. En dan worden ze ook weer door getriggerd door wet en regelgeving of door een lokale overheid die hierop stuurt of die de richtlijnen voor heeft opgesteld. Dus het is ook daar weer een samenwerking met elkaar. En wij, onze rol daarin is dan extra doorvragen bij de ontwikkelaar. Hey, dit is een potentieel risicogebied. Hebben jullie gedacht aan het en dit? Zitten dit en dit voldoende in als je het hebt over klimaatadaptatie? En ga je dan zover dat je zegt, van kunnen we de woningen hier over 50 jaar misschien weer weghalen? Hè? Want we willen natuurlijk ook circulair bouwen en losmaakbaar.
Is dat een interessante denklijn? Dat we wel bouwen op de verkeerde plek, maar dat we ervoor zorgen dat we het heel makkelijk kunnen meenemen als het nodig is? Nou ja, zover zijn we nog niet met die theoretische gedachten. Maar het zijn wel dingen die belangrijk zijn om mee te nemen. Hè. Wat als dat je dat goed op je netvlies hebt. En ja, ook daarin zo concreet mogelijk zijn. Dus vergezicht is goed om daarover na te denken. Maar dat we echt al op plekken niet willen investeren, op dit moment is het nog niet zover. En daar is de data waar we het eerder ook al over hebben gehad, misschien nog niet al te accuraat genoeg. Maar ja, gewoon concrete platte dingen al doen. Bij een nieuwbouwpand, kijken of er überhaupt al een groen dak op zit en of er op kan komen. Dat soort vragen nemen standaard al wel mee. Ja. Een voorbeeldje doen. Ik wil nog even naar Almere toe. Ik vroeg me af of bij jullie al bepaalde thema's, hè, want we hebben het dan over hittestress, piekbuien. Hebben zich al calamiteiten voorgedaan dat je echt zegt van ja, daar hebben we heel snel moeten ingrijpen om echt problemen weg te nemen? Nee, gelukkig niet. We hebben gelukkig geen calamiteiten gehad waar we per direct actie moesten ondernemen. Maar wat we wel merken is de verdroging in de stad, die zorgt voor bodemdaling. Het is wel heel hinderlijk. Het kost ook wel behoorlijk wat onderhoudskosten. Dus de weg bijvoorbeeld zakt, alleen het huis blijft staan. Of de weg blijft zakt en de tunnels blijven staan. Dus het is ook aan de ene kant een mobiliteitsstuk. Het is ook een uitstraling die je als stad naar buiten uitdraagt. En dat is natuurlijk niet het beeld wat je als stad wil laten zien naar de buitenwereld. Van we zijn een mooie groene stad, alleen we hebben een paar verzakte wegen natuurlijk. Dus er zit wel natuurlijk, we hebben er last van. Omdat we in een polder zitten, moet die polder worden drooggemalen. Dus we hebben lokaal last van verzakkingen, ja. En soms heel fors. Dat heeft gewoon te maken met je bodemstructuur waar je ooit gebouwd hebt. Ja. We hebben net even vanuit de beleggingshoek gehoord dat hoe het zit met dat gesprek met overheden. Hè? Hoe kijk je daar naar vanuit de gemeente Almere? Mis je ze aan tafel? Of heb je ze juist wel aan tafel? Ben je daar op aan het sturen? En misschien ook, je kunt het hebben over de beleggers die op dit moment in je stad aanwezig zijn. Maar je wilt misschien ook het gesprek voeren. Ik zou niet weten hoe je dat moet doen. Maar met de beleggers die in de toekomst in jouw stad zouden willen investeren. En hoe communiceer je met die mensen? Om terug te gaan naar je eerste vraag. We hebben als stad natuurlijk heel veel gesprekken met beleggers. En van klimaatadaptatie is echt wel de behoefte om veel meer ook met de marktpartijen in gesprek te gaan. Er zijn wel wat gesprekken, alleen te weinig. Want het risicogesprek die je met elkaar moet gaan voeren is niet alleen met inwoners, maar ook met marktpartijen. Want als stad ontwikkel je dus het geheel als gebiedsontwikkeling. Hè? Wat Gerard ook al zei. Je kijkt dus niet alleen naar een object als gebouw zijnde, maar je kijkt naar het hele gebied. Ga je als stad ontwikkelen. En daar zijn dus ook partijen voor nodig die dus de gebouwen neerzetten en kijken van hoe past dat in het totale systeem van zo'n gebied. Als je allemaal losse entiteiten hebt of losse ontwikkelingetjes hebt, dat heeft uiteindelijk een taaleffect op de ontwikkeling van je stad. En daarom is het wel echt van belang ook in de vroegstijd met ontwikkelaars, er wordt meer gesproken in de gemeente, maar ook met beleggers te spreken van wat voor stad zien jullie voor je en waar kunnen we elkaar de hand toe reiken, want wij weten... Wij weten wat we willen als stad zijn. Kijk, de ontwikkelaar weet het ook. En waar zitten de overeenkomsten? En tot waar ben je bijvoorbeeld ook bereid als stad te gaan? In toezeggingen misschien wel. En ook marktpartijen hebben ook een maximale grens om te kijken van ja, waar kunnen we elkaar helpen? Of waar gaan we wel of niet investeren? Ja, het gesprek aangaan wat je zegt is sowieso altijd belangrijk om met elkaar te verkennen waar sta je. Wat is je ambitie als partijen zijn, maar ook als ambitie als stad zijnde? En waar kunnen we elkaar verder helpen? Ja. En Jan, een punt wat ik nog niet... Wat ja, ik nog onderbelicht. Sorry. Ja, ga je gang. Een interessant punt vind ik nog altijd wel in de discussie die ik ook merk. Hè, bij de eerste resultaten die wij krijgen vanuit de data, zeg maar. Dan is het meteen al wel een beetje een schrikreactie van... we moeten al die risico's reduceren en tot nul terugbrengen. Mijn stelling is wel dat we 100% veiligheid kunnen we nooit garanderen. Wat bedoel ik daar ook verder mee? Wat ik zelf een inspirerend voorbeeld wel vind is... ik ben vaak in Hamburg geweest. Daar hebben ze een nieuwe stadsontwikkeling, Haven City. Daar zijn ze echt gaan bouwen op een klimaatadaptieve manier. En rekening houdend met dat één keer per jaar... kan een deel van het gebied overstromen. Het is daar op een dusdanige manier ingericht dat kelders kunnen overlopen.
dan tijdelijk even de auto's uit de parkeergarage moeten, dat er extra barrières worden opgelegd. Dat is denk ik ook een manier hoe je als stad en als gebiedseigenaar of ons als vastgoedbeleggers om moet gaan met deze problematiek. Want we kunnen denk ik niet zorgen dat alle plekken op de hele wereld risicoloos zijn. Dus je zou daar ook op die manier een beetje met je maatregelen om moeten gaan en de discussie met elkaar moeten omgaan. Want anders is het volgens mij ook niet meer betaalbaar, in mijn optiek. Ja, nou ja, wel interessant. Gerhard, ik wil graag even naar jou, want jij, volgens mij ben jij daar ook met dat soort vragen bezig. Maar ik denk dan, als Bernardo dat zegt, is dat vastgoed dan nog bruikbaar? Als het water, jij hebt een plaatje laten zien van een gebouw dat weliswaar een netto fysiek risico had, wat gewoon best wel oké was. Want het was kennelijk een stevig gefundeerd gebouw, het was niet weggewaaid, niet weggespoeld. Maar verder heb je natuurlijk niet zo heel veel meer aan dat gebouw. En dat geldt denk ik tot op zekere hoogte ook voor de oplossing die Bernardo nu zegt. Hè. Als het inderdaad één dag in de 10 jaar is, dan is het nog wel te doen. Maar als het vaker wordt, dan kunnen mensen misschien dat gebouw niet meer bereiken en is het gebouw misschien niet meer bruikbaar. Dus waar zit dan die afweging? Wie maakt die afweging? Nou, exact. Ja, die persoon kan niet meer bij de buurman op de koffie. Want de buurman die is er niet meer. Dus nee, dat is juist waarom zo'n gebiedsgerichte aanpak heel erg belangrijk is. En dat je dus die publieke en private samenwerking op gang kunt brengen. En waar deze Climate Adaptation Summit ook over gaat, is nature-based solutions. Hè, de groene infrastructuur. We hebben al een paar mooie voorbeelden gehoord. Dus groen waar het kan en grijs waar het moet. Dus dat zijn ook mooie initiatieven waar Nederland echt voorop loopt. Daar zijn we echt wereldkampioen in. En echt een mooi exportproduct. Een ander exportproduct wat wij ook hebben in Nederland is toch ook die polderaanpak, die gemeenschappelijke aanpak. En internationaal staat dat nu bekend als de Dutch Dialogue. Dat is heel erg leuk. Dus heel veel steden en gebieden over de hele wereld, in de Verenigde Staten, et cetera. Daar hebben ze nu over de Dutch Dialogue. En dan kijken ze naar Nederland, van hoe lossen jullie dat nu op met elkaar? En dan kijken wij hier in Nederland naar elkaar en zeggen van, nou, het kan ook nog wel een beetje beter, maar internationaal staan we er eigenlijk heel goed voor. En wat een van de dingen waar Nederland ook als een van de eerste was, is het aanstellen van iemand binnen de gemeente die verantwoordelijk is voor klimaatadaptatie. En dat is de Chief Resilience Officer. En dat zie je dus ook nu heel erg veel meer plaatsvinden over de hele wereld. Hè. San Francisco, New York, Miami, al die steden die hebben nu een Chief Resilience Officer. En die is vaak een adviseur naar de burgemeester. En een van de dingen die ze dan echt proberen te doen is die dialoog op gang te brengen. Want samen dit probleem oplossen is heel veel slimmer dan het in je eentje proberen. Toch even, hè, net ook vanuit Maarten Hulstein, vanuit Almere, een soort van de hand werd gereikt richting de markt. Van, kom maar, we willen graag in gesprek. Je hebt het over de Dutch Dialogue. Ik denk een heel mooi exportproduct. Toch is misschien best wel lastig om, hè, dat blijkt ook wel, om dat gesprek op al die plekken te voeren voor een belegger. Ja. Is de taal waarin dit soort dingen geregeld moeten worden niet veel meer de taal van de tax, de belasting of de, ja, zo van dat je op een gegeven moment het via financiële mechanismen regelt dat iedereen zijn steentje bijdraagt? Ja. Ja, ik denk inderdaad die gemeenschappelijke taal die moet nog veel verder ontwikkeld worden. Je ziet echt ook culturen, verschillende soorten mensen. Een bankier is toch heel wat anders dan een gemeenteambtenaar. Die moeten echt met elkaar door één deur straks zien te komen om dit gezamenlijk op te lossen. Ik denk dat we daar ook echt wel mee bezig zijn. Maar het vergt wel dat voor alle partijen, dus zowel de publieke als de private partijen, moeten veranderen. En dat is best wel lastig. Zoals PGGM, jullie staan eigenlijk heel ver af van je gebouwen. En toch ben je aan het veranderen, omdat je nu allerlei informatie aan het ophalen bent over de gebouwspecifieke kenmerken die, zeg maar, jou tot een netto risico-inschatting gaan komen. Dus jullie zijn ook aan het veranderen. En ik denk dat dat ook onvermijdelijk is. Dus dat iedereen even toch uit zijn eigen vaste rol kruipt en die gemeenschappelijke
taal gaat ontwikkelen. En, ja, dat is soms ook wel een best wel heel lastig verhaal. Dat zal best wel een beetje wrijving geven, elkaar niet begrijpen. En dan inderdaad, dan wordt het woord belasting al heel snel genoemd. En dan een investeerder die wordt daar helemaal niet blij van. Maar ja, jullie moeten ook, Almere moet ook zijn adaptatiemaatregelen financieren, et cetera. Dus kijk, als we niets doen, dan zijn we helemaal de klos. Dat is wel duidelijk. En dat is een beetje de baseline waar we vanuit moeten gaan. En ik vond het een mooie vraag van het publiek, van Lisa, geloof ik. Moeten we geen rekening houden met de worst case? En ik denk inderdaad dat we moeten rekening houden met de worst case. Want de worst case is op dit moment ook de weg die we hebben ingeslagen. Dat is de business as usual. Dus ik zou daar inderdaad voor willen pleiten om dat als een uitgangspunt te nemen. Ik wil eventjes, want het ging net over het gebiedsniveau. Volgens mij is Almere ook betrokken bij de metropoolregio Amsterdam. En als ik het goed heb, Bernardo, praten jullie ook op dat niveau mee. Wat gebeurt daar als het gaat om dit thema? Hoe praat de metropoolregio Amsterdam over klimaatadaptiviteit? En welke bijdrage kan een bouwinvest in zo'n gesprek leveren? Wij zitten als de MRA zitten we als Almere in het programma klimaatadaptatie. En daar onder het programma klimaatadaptatie heb je ook de kwetsbare vitale infrastructuur bijvoorbeeld. Of klimaatadaptieve nieuwbouw. Dat zijn dus ontwikkellijnen die we met z'n allen gaan ontwikkelen om het MRA grondgebied klimaatrobuuster te gaan ontwikkelen. Een project daarbinnen is Resilient by Design. Dat is een project waar je dus al bij het ontwerp na gaat te denken over hoe resilient wil je zijn aan het eind van je levensduur, van je gebouw, van je gebied. Kijk, als je een gebouw bouwt, die gaat misschien 50 jaar mee. Maar als je een gebied gaat ontwikkelen, die is na 50 jaar nog steeds je gebied als stad zijnde. En dan komt misschien een nieuw gebouw of gebouw wat aangepast. Maar wij kijken dus aan de ene kant als stad met de MRA ook natuurlijk naar 2050. En dat is natuurlijk onze planhorizon. Maar we kijken stiekem ook naar 2100. Wat kan als dat kan natuurlijk. Om te kijken van ja, wat doet het klimaat dan? En ja, hoe gaan we dat dan terugkijken op hoe we een gebied in gaan richten? En daar helpt de MRA bijvoorbeeld in ons geval wel mee om dat scherp te krijgen en om die kaders met elkaar af te stemmen. Met partijen binnen de MRA, maar ook natuurlijk de private partijen. Ik heb wat dat betreft een vraag ook vanuit het publiek. Zeg maar, als we de nieuwbouwopgave klimaatadaptief willen maken, over wat voor extra volume, financieel volume, spreken we dan? Dus is daar enig... Je zou kunnen zeggen, dat kost iets meer. Misschien is er ook een business case, hè, want een groen gebied is ook iets meer waard. Is er iemand die daar een gooi naar wil doen? Binnen de MRA, moet ik wel zeggen, zijn we wel onderzoeken bezig. Er zijn onderzoek uitgevoerd, eerste globale verkenningen wat het zou gaan kosten per woning. En dan heb je het misschien over een paar duizend euro per woning. Maar het is dus een eerste invoefening om te kijken. Maar eigenlijk, als je het vanaf het begin op gaat pakken, zou het niet meer moeten gaan kosten. Het enige wat het zou kunnen gaan kosten, is dat je misschien meer buitenruimte moet gaan reserveren voor je klimaatmaatregelen. Ja, en daar zit de vrevel met een opgave die we als stad hebben, met bouwen van woningen of het ontwikkelen van andere assets in het gebied. Dus daar zit wel een financieel aspect, maar we hebben nog niet kant-en-klaar op tafel liggen van als je een bepaald niveau wil halen, dat je dan dat dan zoveel duizend euro per pand of object erbij komt. Ik denk ook dat op een gegeven moment, ik heb ook geen technisch totaal geen idee over de extra bouwkosten, maar als lange termijn belegger moet je het gaan meenemen. Je kunt wel bouwen voor de korte termijn en daar je geld aan uitgeven, maar uiteindelijk die premie die wellicht wel of niet aanwezig is voor resilient bouwen, die moet je gaan uitgeven als je gelooft in langdurig beleggen en op lange termijn je rendement risico optimaliseren. Dus wat dat betreft wordt het ook een beetje de discussie van voor duurzaamheid investeren. Gaat dat geld kosten? Als je investment belief is dat wel nodig is om op lange termijn rendement te blijven maken, dan wordt het gewoon onderdeel van het totale plaatje. Ik wil niet zeggen dat elk pand nu al gebouwd moet worden om ook een 2200 klimaatresilient te zijn. Maar het is wel onderdeel van je rendement risico optimalisatie. Ja. Zijn we stiekem toch een beetje bij de nieuwbouw uitgekomen. Peter, we wilden vooral focussen op de bestaande bouw. Heb jij in dit gesprek bepaalde brokstukken gehoord dat je zegt van nou, dat is interessant om mee te nemen in het framework wat we voor klimaatadaptieve gebouwen voor ogen hebben? Ja, ik denk dat het voornamelijk interessant is om juist ook die relatie tussen gebied en gebouw toch ook wat te gaan maken.
Omdat je dat eigenlijk niet los van elkaar kan gaan zien. Dus ik denk dat dat toch een uitdaging wordt om dat wel ook in een framework te gieten. Maar als ik de verhalen van vandaag ook hoor, is dat eigenlijk wel noodzakelijk. Oké. We gaan langzamerhand toe naar een afronding van dit gesprek. Ik wil jullie allemaal heel erg hartelijk bedanken voor jullie bijdrage. Wij gaan op 11 november met de World Green Building Council een sessie houden over hetzelfde onderwerp. Waarvoor we heel graag iedereen ook weer uitnodigen om dat te volgen. Dat zal in het Engels zijn. Aankondiging komt via de site van de Dutch Green Building Council naar jullie toe. En we gaan ook onderweg naar het puzzelen op dat framework. Iedereen die zich voor deze sessie heeft aangemeld, die heeft dat gedaan bij het ministerie. En dat betekent dat wij als Dutch Green Building Council niet rechtstreeks de connectie met jullie kunnen leggen, kijkers. Dat kan alleen als wij een mailtje van jullie krijgen waarin jullie zeggen van hou me op de hoogte van dit onderwerp. Dus daar wil ik jullie heel graag toe uitnodigen om even een mailtje te sturen en aan te geven dat je geïnteresseerd bent in dit onderwerp. Dan pakken wij het verder op. Ik wil jullie allemaal hartelijk bedanken. Maarten Jenne van PGGM, Bernardo Korenberg van Bouwinvest, Gerard Mulders van Climate Risk Services, Peter Gabriels van DGBC en Maarten Hulstein van Almere. Bedankt voor jullie bijdrage en u bedankt voor het kijken. Graag tot ziens.